FC Groningen nam zondag na FC Groningen Ajax officieel afscheid van een viertal spelers en trainer Robert Maaskant. Als eerste roep ik naar voren Louis Pedro. Louis Pedro da Silva is afkomstig uit de jeugdopleiding van FC Groningen. Hij kwam vorig seizoen in totaal in 4 eredivisie wedstrijden in actie. En dit jaar was hij verhuurd aan Veendam. En Louis Pedro is de tweede invaller. Louis Pedro maakte op 10 maart 2012 zijn debuut bij FC Groningen als invaller voor Petter Andersson. Ooit ook voetballer van Eurovoetbal, hè? Tim Keuntjes kwam in de zomer van 2010 naar FC Groningen. Hij stond in totaal 3 seizoenen onder contract bij de FC. Tim Keuntjes speelde in totaal 9 officiële wedstrijden voor FC Groningen. Keuntjes maakte zijn debuut voor eigen publiek op 22 januari 2012 tegen Heracles Almelo. Afgelopen half jaar werd hij verhuurd aan Cambuur Leeuwarden en kwam hij 13 wedstrijden in actie. Wat een foto, hè? Goed, hè? Dat is een knappe vent, hoor. Ja, dat zei je zo. En dan nu naar voren Femi Achilore. Bij u, bij onze supporters, bekend als Femi. Hij kwam in 2008 naar Groningen en speelde 99 duels voor onze club. Handig gespeeld, is de Raulaar op tijd? Dat is maar de vraag. Nu moet hij een duel met Matafs. Matafs is in ieder geval hem kwijt en er staat 0-2 in de extra minuut van de eerste helft. Achilore. We very good time here and the people here, the fans, they have been very wonderful to me. But, that is football. You have to move and try something else. And somehow I was a little bit not satisfied because I hope to give more to the team. But yeah, you never know. But all the same, I feel good with the way I've been treated here. I want to say thanks to the fans. Het gaat je goed. Heel veel geluk. Dank je wel. Wou je nog iets zeggen? Dank je wel. Dank je wel. Ja. Tim Sparf. Hij speelde 101 officiële wedstrijden voor onze club. 102? Vandaag. Hij heeft gelijk. Hij corrigeert me. 102 duels voor onze club. Hans wordt misschien een beetje ouder en vergeet dingen. Dus ik moest hem corrigeren. Sparf scoorde in die 102 wedstrijden in totaal 4 keer. Zijn eerste doelpunt voor de FC maakte hij op 14 augustus 2010 in Alkmaar tegen AZ. Zit erin. De Veen scoort voor Groningen in de 76e minuut. En hij heeft even in dienst gezeten in Finland. Tim, jij ook geweldig bedankt. En uiteraard ben je altijd welkom. Ik heb een mooie tijd gehad. Je ontmoet zoveel goede mensen in de voetballerij. Ik heb alleen maar mooie herinneringen van mijn tijd hier. Ja, 3,5 jaar, ja, dat is misschien in voetbal aan de lange kant. Dus ik ben ook niemand dat na 1 seizoen weggaat. Ik vind het mooi om juist de cultuur en de taal te leren kennen. Dat is waar. De laatste van wie officieel afscheid werd genomen was trainer Robert Maaskant. Hij begon eind juni vorig jaar bij FC Groningen en slaagde erin om met de FC als 7e te eindigen in de competitie. We hebben je naar Groningen toe gehaald en je gevraagd om het kussen op te schudden, zoals ze dat vaak hebben gezegd. En ik kan je zeggen, ik kan iedereen zeggen, het is gelukt. Ik ben trots op deze ploeg, wat die gepresteerd hebben dit seizoen met elkaar. Iedere dag keihard blijven werken en boven zichzelf uitgestegen in prestatie om 7e te worden. Het afscheid van het publiek is nog niet zo ver, want we spelen nog 2 wedstrijden thuis. Het afscheid van de mensen waar ik mee gewerkt heb, dat doe ik intern. En dat zal er hartelijker aan toe gaan, denk ik. Ja, dat is het. Ja. Leuk.